Dr. Deen, de populaire huisdokter van Vlieland in de dramaserie met Monique van der Ven, bestiert echt. Dus liek was geen vrouw, maar een man, John Deen. En hij wie niet een huisdokter, ik dierendokter, toskedokter en maatschappelijk werker. Maar ik trouwambtenaar. De verhalen van de serie binnen baseren op de bijzondere praktijk die hij hier met zijn vrouw Helga op het eiland hier. Omroep Friesland maakte in 2002 het volgende portret van de echte Dr. Deen. Jullie dag wel nog even, we gaan s'nachts ook maar kijken. Je is toch wel gespannen, hè? Ja, het is ook... Ik denk niet dat er een huisarts in Nederland is die zo'n gevarieerde praktijk heeft als hier op Vlieland. En die eigenlijk alles meemaakt met de mensen. Hè? Van hele fijne gebeurtenissen zoals geboortes tot hele droevige gebeurten, hè? Zoals stervensbegeleiding en alles wat er tussenin is. Ja, dat maak je dus als huisarts mee. Ja, je moet even wachten. Steven, ga je mee? Wat scheelt eraan? Beetje koortsen, een beetje ziek, hè? Ben je een beetje ziek? Ja. En je hebt altijd last van snot? Neus. Van je neus, hè? Van je snotneus. Ja? En moet je nog hoesten ook? Hoesten. En hoe gaat het s'nachts? S'nachts niet zo goed slapen, hè? En doe je oortjes ook pijn? Ja? En hoe was de koorts? Eigenlijk maar licht, maar ik heb het idee dat elke dag iets erbij komt. Iets erger wordt. Ja. Eerst even hier zo kijken. Er is hier natuurlijk geen polykliniek. Het ziekenhuis is, het dichtstbijzijnde ziekenhuis is ongeveer 2 uur reizen. Dus heel veel polyklinische taken. Bijvoorbeeld het gipsen doen we hier eigenlijk over het algemeen zelf. We hebben dan nog geen röntgenapparatuur, daar zijn we druk mee bezig. Dus je bent zo'n beetje chirurg. Natuurlijk de gewone huisartsentaken. Maar daarnaast ben je ook nog eens dierenarts. Tandarts voor een gedeelte. Ja, de tandarts komt hier 1 keer in de week, 14 dagen. Dan ben je geriater. Ja, want er is geen, dan ben je eigenlijk RIAG-arts, psychiater, psycholoog, maatschappelijk werker. Bedrijfsarts, verpleeghuisarts, militair arts, laboratoriumarts. Een eigen trombosedienst hebben we hier. Nou, zo zijn er nog heel wat meer gemeenteartsen ook nog. Hè? En dan rampenbestrijdingsarts. We trainen hier dus de ambulance natuurlijk. Deze jongeman is te water gelegen. Die heeft met zijn fiets er over de kop gevlogen. Hier valt het water in. Maar... Ik ben voor de portfolio bij. Ambu 48. De zuurstofsaturatie willen we graag meten. Nee. Ik ga even naar je benen kijken. Waar doet het wat pijn? Van schreeuwen hoor, dat zeer doet. Ja, niet zo grote haar hoor. Moet dat schreeuwen. Gaat het? Ja? Ja. Hoor je nog wat warmer? Ja. Dat kan het niet missen. Nou jongens. Je bent dus nu in de ambulance, hè? Krijg je het al wat warmer? Ja? De meeste vrouwen hebben toch wel gekozen voor hun eigen beroep. Waar ze voor gestudeerd hebben. En ik was toevallig verpleegkundige natuurlijk.
Dus wij hebben echt bewust gekozen voor een praktijk waar we wat met z'n tweeën konden doen. Nou, dat hebben we gekregen. We doen heel veel met z'n tweeën. De praktijk, uiteraard. We hebben ook assistenten, maar dat is ook echt nodig, want er is zoveel werk. En we doen altijd samen de bevallingen. Dat is natuurlijk heel bijzonder. En dan zijn we ook echt een team, vind ik. Zonder woorden. Dat is natuurlijk voor de mensen ook heel prettig. Heel veilig gevoel, denk ik. Nou, en dan doe ik nog ambulancewerk als ambulanceverpleegkundige. Dus daar werk ik ook altijd met hem samen. En in de wijk werk ik ook nog. In de thuiszorg. We zijn begonnen in Zeeland. Daar heb ik eerst 22 jaar gewerkt. Ook een grote praktijk. En toen zijn we naar Vlieland gekomen. Omdat we ook eens wat anders wilden. En ze zochten hier een beetje ervaren huisarts. En dat doen we nu al 10 jaar. Op de Wal is er een hele ontwikkeling van groepspraktijken. En ik moest daar ook in een groepspraktijk gaan werken. Althans, dat werd van mij verwacht met een heleboel beperkingen. En zo'n huisarts ben ik niet, dat zou ik niet kunnen. Geen verloskunde meer, geen alternatieve geneeskunde meer. Dus toen hebben we gezocht naar iets anders. En mijn vrouw en ik zeiden dus, we gaan iets heel bijzonders zoeken. En toen kwam Vlieland op een advertentie, daar hebben we op gesolliciteerd. En daar werden we prompt aangenomen. Dat was een hele hectische tijd, want we hebben nog een tijd met 2 praktijken gewerkt. Want zo makkelijk is het natuurlijk niet om op een opvolger te zoeken. Ook niet 10 jaar geleden. En toen zijn we hier zo begonnen. Ja, hoe was het voorgesteld? Toen ik hier kwam was mij eigenlijk een vrij rustig baantje beloofd. Vooral in de winter. Maar dat hebben we nog niet meegemaakt. Het is een drukke baan, vind ik. Een hele intensieve baan. En dat heeft met name te maken met het feit dat je hier helemaal alleen bent. Hè? Dus je hebt altijd dienst, 7 dagen per week, 24 uur per dag. En dat er eigenlijk verder helemaal geen andere medische of paramedische voorzieningen zijn. Dus je bent hier eigenlijk van alles, manage van alles op medisch, sociaal, psychologisch, psychiatrisch gebied. Ik moet nu even naar een paard toe op de manege de Zeeruiter. Een van de paarden is drachtig. Ze willen even dat ik daarnaar kijk. En dan moet een paard ingeënt worden tegen de griep. Alle anderen zijn al ingeënt. Maar deze die is eraan om te komen. Je ziet direct wat gasten zijn, want de eilanders zeggen allemaal gedag. Hè? En de gasten niet. Tenzij ze elk jaar komen dan wel. Hoi. Oh, dat is de jonge Dennis. Hoi, hoe is het? Zo, ja goed. Ja, met alle beesten. Ja, prima. Ja? Toch even kijken naar het paardje wat in blijde verwachting is. Ja, leuk. Gaat goed verder. Ja, we hebben geen idee wanneer... Nee? Ik dacht dat het al had moeten zijn. Ja. Ja? Het is een verrassing, hè? Ja. Dit is helemaal zacht. Bij een ander paard die zit helemaal hard en dit is wel helemaal zacht. Ja, vrouwtje, dat vind je niet lekker, hè? En de uiertjes die schieten al helemaal vol. Je kan er zo aankomen, hoor. Ja. Het is, Ja? Ja. Makkelijk paardje. ja, je mag er zo aankomen. Nou, ik denk dat het niet zo lang meer duurt. Nee, ik denk het ook niet. Het stond wel in de voorwaarden om hier te komen dat je ook bereid moest zijn om dieren te behandelen. Dat is eigenlijk al een hele lange traditie dat de huisarts ook dieren behandelt. En dat kan ook niet anders, want er is hier geen boterham voor een dierenarts. En we hebben in het begin dus heb ik een aantal weken met een dierenarts meegelopen. En verder, voor de rest is het heel veel overleggen met dierenartsen. Ja, de laatste jaren is het natuurlijk wat minder, want je krijgt steeds meer ervaring met dieren. En dat lijkt natuurlijk heel erg op ook de humane geneeskunde. Hè. Het is wat andere manier van benaderen. Dieren zeggen natuurlijk niks terug. Maar het is heel grappig hoe je aan de reacties van dieren toch hun emoties kunt leren. Hè. Ik heb nou alleen geen geld bij me. Dat hoeft het niet. Nee, ik krijg Ik het krijg niet gewoon thuis. op de rekening. Ja. Nou, in het begin was het natuurlijk heel erg aanpassen. We waren niet gewend aan een apotheek. Dus
Dus op zich is dat al een verhaal apart. Dus daar heb ik me echt heel erg in moeten verdiepen. En dan het feit dus dat je altijd werkt. In het begin vond ik dat ook heel moeilijk. Maar naar de hand word je eraan gewend. Hè? Ook de kinderen die zeggen van, nou ja, het is gewoon zo. Het is heel jammer dat je te weinig tijd hebt voor je gezin. Maar de weinig momenten die we hebben, die benutten we dan ook. En ik vind de verantwoording heel zwaar. En dat wordt met het jaar zwaarder. Ook omdat de eisen natuurlijk steeds groter worden. En de mensen willen ook wel meer. Alhoewel hier de mensen, die moeten naar de specialist gepraat worden. Wij zeggen je moet erheen, maar zij zeggen zelf we hoeven niet. Dus het is heel anders denk ik als aan de wal. Ik doe het werk heel graag, nog steeds, ondanks mijn leeftijd. En het is een heel boeiend eiland. De Vlielanders zijn voor ons verschrikkelijk aardig en lief. Ze zullen ons nooit voor niks uit bed halen. De klachten waarmee ze komen zijn gewoon reëel. En als ik mijn collega's in de Randstad hoor, dan denk ik nou, dan zitten wij hier op een droomeiland. Zo, meneer Van Waver, hoe is het? Ja, daar dokter Roep. Prima. Ja. Nou, ja. Het gaat een stuk beter op het moment. Je zou toch niet zeggen dat je 3 weken geleden klinisch dood was, hè? Nee. Nee. Dit is ook voor mij echt niet helemaal te bevatten. Nee, hè? Nee, kun je het nog een beetje allemaal verwerken? Ik heb er moeite mee. Ja, dat geloof ik best, ja. Ja. Want we hebben je 4 klappen moeten geven, hè? Ja, dat heb ik gehoord. 4 elektrische schokken en flink moeten beademen. En moeten hartmassage. Ja. Heb je geen pijn? Want ik denk dat ik een rib gebroken heb toen. De ribben die zijn echt gebroken. Of gebroken niet, maar wel gekneusd. Ja, behoorlijk pijnlijk, hè? Zeker? Het is verschrikkelijk pijnlijk af en toe. We hebben behoorlijk moeten drukken. Ja, dat had ik wel begrepen, ja. En na 5 keer defibrilleren kwam je weer bij. En toen is het eigenlijk vrij goed gegaan, hè? Weet je nog dat je met de traumahelikopter naar het academisch ziekenhuis geweest bent in Groningen? Wel erg vaag, maar ik weet dat het gebeurd is. En daar ben je meteen geopereerd, hè? Ze hebben mij gedotterd daar. Ja, dat doen we ook nog. Ja, dat weet ik niet hoor. 4 stents in, hè? 4 van zo'n netje, hè? Ja. En toen ben je weer opgeknapt, hè? Gelukkig wel. Ja. En daar ben ik heel erg blij mee op dit moment hoor. Nou, ik wil even naar je bloeddruk kijken en even naar je hart luisteren. Ja, dat is prima. Ik vind de Vlielanders schone mensen. Met dezelfde kwalen. Alleen geïsoleerder. Ik vind ze wel wat harder. Mensen die hier komen hebben klachten. Of ze zijn angstig. Ze zullen ook nooit mij uit bed roepen. Liefst dan wachten ze ook na het weekend met hun kwalen. En dat levert soms wel gevaren op, hoor. We hebben nog wel eens mensen gezien die maandagochtend met een hartinfarct binnenkwamen wandelen. Omdat de dokter zo nodig rust moest hebben in het weekend. Hè? En dat zie je bij... ze zijn wat hun hardheid betreft wel meer ontwikkeld, ja. Oké. Tot ziens. Tot ziens weer, hè. Hoe gaat het, mevrouw Visser? Hoe gaat het zien? Zien slecht. Ja, slecht. Ik dacht het al. Je zit zo te zoeken, hè? Ja, zien kan ik niet. Nee. En hoe is het met die benauwdheid? Nou, dat gaat wel. Ja, goed zo. Ja. En het eten ook nog? Wat zeg je? Het eten? Nou, dat gaat ook wel, hoor. Ja. Daar mopper ik niet op. Ja, eet je goed? Ja, ik geef er ook. Ja. Ik kan beter geven als zelf al weten. Ja. Ik heb nooit zin in. Nee. Gooien. Ja. Ik heb ook geen zin in eten, maar je moet wel. Oh, dat is Ja, dat is niet goed, hè? Dit is verstandiger dan ik. Ja. Nou. Nee. Goed? Eet smakelijk verder, hè? Volgende week ben ik er weer. Hè? Het is uitermate boeiend en ik heb er nooit spijt van gehad dat we die stap gedaan hebben. En ik zou ook niet meer op de wal kunnen werken, want dan ben je natuurlijk veel te veel
dat je alles zelf doet. Maar ik denk wel eens het zou goed zijn dat hier toch een tweede arts komt. En daar moet natuurlijk wel de financiën voor zijn. Want deze praktijk is natuurlijk te klein om de financiën voor een tweede huisarts op te brengen. En daar zijn we natuurlijk al zo'n 8 jaar mee aan het onderhandelen met de ziekenfondsen. Maar dat gaat allemaal niet zo hard. Minister Borst heeft wel gezegd dat het noodzakelijk is en heeft dan de regionale ziekenfonds als verantwoordelijk aangewezen. Maar dat loopt allemaal niet zo hard, want u weet, in de gezondheidszorg, als het op de centjes aankomt, dan wordt het ook moeilijk. Hè? Maar er is animo genoeg voor. En we kunnen heus wel artsen hier krijgen. Ik denk dat wij nog een beetje oude stempel zijn. Zo van, we vinden ons werk heel leuk en daar hebben we voor gekozen, dus dat maken we ook af. Het is wel zo dat ik vind dat er een tweede huisarts moet komen. Dat we in ieder geval afgelost worden. Dat je zegt, ik werk 2 weken en dan 4 dagen vrij of zo. Het is nu heel vaak zo dat de mensen zeggen van, dan gaat u alweer op vakantie. Dan hebben we wel 3 maanden achter elkaar gewerkt en dan moeten we ook van het eiland af. Want we kunnen gewoon niet hier blijven. Want we hebben geen vakantie. Want je komt ze overal tegen. En ze vragen ook altijd wel iets. Dat vind ik ook normaal, hoor. Die mensen staan hier zo dicht bij elkaar. We gaan in het reddingshuisje een huwelijk bevestigen van een Finse vrouw die met een Nederlandse man trouwt. En die willen speciaal graag in het reddingshuisje trouwen. Dat is een van de trouwlocaties van Vlieland. Er zijn er meerdere, maar daar weet de bode meer van, hè? Ja, je kunt op het gemeentehuis trouwen en in het armenhuis en op het huisje op de Horst. Maar het is een heel eind weg, hoor. Je rijdt er toch over deze vlakte wel een half uur over voor je er bent. En... Ik denk dat we dichter bij Texel zijn dan bij Vlieland. Well, this is the strangest consecration of a marriage I've ever arranged. In the first place, because our main contacts took place by a very modern medium, internet and email. In the second place, this is an international marriage, and it's the first time that we have on our island a Finnish bride-to-be and a Dutch bridegroom in this Dutch Sahara, how we called it, on the Vliehoors, situated on the small island Vlieland, somewhere in the North Sea at the top of Holland. Maar er is er wel eentje. Neem even een ander naaldje ervoor. Gaan we proberen, hè? Goeie vuist maken. Ja. Komt-ie, hè? Ja. Wow! Toen de asielzoekers hierheen kwamen, zijn er nogal wat protesten geweest. En ik neem het over het algemeen voor ze op. En ik vond het ook oorspronkelijk niet echt verstandig dat ze hier kwamen. Maar het blijkt toch heel anders uitgepakt te hebben. De vluchtelingen die hier komen zijn altijd jonge gezinnen met kinderen. Mensen hebben verschrikkelijk veel meegemaakt en ellende. Dat hou je niet voor mogelijk. Dan zeg ik wel eens, wij leven hier in een droomland. En in het begin zie je dan dat ze heel angstig zijn en onrustig en veel nachtmerries hebben. Maar je ziet ze dan in de loop van de komende maanden echt opbloeien. Je ziet dat ze tot rust komen en ze vinden het hier heerlijk.
En het grappige van de gemeenschap is ook dat ze eigenlijk erbij horen. Het is helemaal geaccepteerd. Overal zie je ze wat klusjes doen en ze vinden het hier heerlijk. Het is als ze na een aantal jaren weer weg moeten, dan gaan ze met tranen in hun ogen weg. En dan zie je ook de Vlielanders bij de boot met tranen in hun ogen weer afscheid nemen van... ja, want ze zijn ondertussen echt Vlielanders geworden en geïntegreerd. Zo. Nou, klaar. Goed? Goed. En dan volgende week krijgt u de uitslag, hè? Oké. Ja, via de zuster. Via de zuster, verpleegster. Ja. Van de AVO. Ja, Maria. Ja. Goed? Goed. Nou, klaar dan. Men zegt dat je nooit een echte Vlielander wordt, hè, als je hier niet geboren bent. Hè. De Vlielanders die willen hier geboren worden. Hè. Ze nemen het mij hoogst kwalijk dat ik een bevalling naar de wal stuur. Want dan is het geen echte Vlielander. Dan is het een schnitzer, hè, een sneker of een leeuwarder. Dus een echte Vlielander word je niet. Maar wij voelen ons wel hier heel erg thuis en ook geaccepteerd. Er zijn natuurlijk ook hier zijn er problemen. Ik zeg altijd maar, Vlieland heeft hele grote voordelen, maar het heeft ook nadelen. En in mijn vak is het wel moeilijk, want je moet natuurlijk toch proberen acceptabel te blijven voor iedereen. Maar er zijn natuurlijk toch ook wel toestanden, en met name wantoestanden, waar je af en toe toch eens wat van moet zeggen, ook als arts. En dat wordt je natuurlijk niet altijd in dank afgenomen. En dat kost je ook mensen die het niet prettig vinden, het zijn er niet veel, om bij je te komen. En uiteindelijk is er maar één arts, dus ik moet daar toch heel voorzichtig mee zijn met uitlatingen. Wat echt geheim moet blijven, dat blijft geheim. Dat zeiden ze altijd tegen mij toen ik hier kwam, er kan niks geheim blijven, maar ik ken zoveel geheimen van mensen waarvan die absoluut niet uitlekken. Ik denk, als het echt moet, dat het ook gebeurt. Alleen, het is natuurlijk wel zo dat mensen praten erover. Hè. Vorige week waren ze hier bomen aan het snoeien. En toen kreeg een kind, een gast, en die kreeg een grote tak op haar hoofd. Dan heeft ze daar een buil. Maar als je aan de andere kant van het dorp leeft, heeft ze een schedelbasisfractuur. Hè. En het kind bleek uiteindelijk niks te hebben. Die is met de helikopter weggestuurd. Hè. Dat was allemaal weer... Zo gaat het hier. En zo gaat het ook met allerlei, wat men dan excessen noemt. Hè. Ja. Ga je mee? Ja. Zo. Ja. Kijk, hier, die rugwervel hier loopt, zeg maar. Maar heb je dat plotseling ontdekt? Of? Ja, het was eerder nooit zo. Het is hier een heel intensief leven. Je moet het zo zien dat de Vlielandse gemeenschap moet zichzelf amuseren. Moet eigenlijk alles zelf oplossen. En zijn er problemen, dan kunnen ze maar bij één huisarts terecht. Maar ook onderling levert er toch nog wel eens wat eenzaamheid op. Dat is eigenlijk... En dan moet je niet eenzaamheid zien als een gebrek aan mensen of een gebrek aan belangstelling. Nee, het is meer... De eenzaamheid wordt veroorzaakt door dat je met je problemen eigenlijk moeilijk terecht kunt. Ik zeg altijd, als je een goede vriendin hebt of een goede vriend, dan heb je de mooiste tijd van je leven. Maar als je dat niet hebt, dan kun je hier ook te gronden gaan. En dat is natuurlijk ook met de kinderen. De kinderen die worden hier geboren en ze gaan meestal op een leeftijd van 16, 17 jaar van het eiland af. Maar al die tijd moeten ze met elkaar optrekken. En het heeft ook een belangrijk voordeel. Ik zeg altijd, als je hier kunt overleven, dan kun je ook overal overleven. Maar je bent gedwongen om met iedereen om te gaan. I love coffee, I love tea, I love
coffee and tea and the Java and me. A cup, a cup, a cup, a cup, a cup. Het leven vindt hier meer buitenshuis plaats. En dat heeft natuurlijk te maken met het feit dat Vlielanders zichzelf moeten amuseren. Zo wordt er hier verschrikkelijk veel muziek gemaakt. Ik denk dat toch de helft van de Vlielanders wel iets met muziek doet. Er wordt veel aan cultuur gedaan. Veel concerten georganiseerd, veel toneelspel en dat soort zaken. Veel sport. Dus wat je hier vindt is dat er aan het verenigingsleven eigenlijk veel meer gedaan wordt. Nog veel meer dan op de Wal. Dit is mijn wereld, dit is mijn eiland, blauw overspannen in de heldere dag. De zon, ze gaat onder, zo mooi hier op Vlieland, haar stralen weerspiegelt in het halfnatte bad. Ik heb niet als ik iemand zie dat ik denk van, oh, die is daarvoor op het spreekuur geweest. Ik kan dat heel makkelijk uitschakelen. Ik denk dat de mensen daar meer moeite soms mee hebben. Zo van, ik ben nou geweest, dat is toch eigenlijk wel gek. Dat heb ik helemaal niet. Daar ben ik heel blij om, want anders denk ik dat je het hier niet makkelijk volhoudt. Ja, zij krijgen ook gezeur. Hier maar tussen. Daartussen, hier gewoon in Ja, dit tussen dit. somewhere here. Ja, somewhere. You name. Nee. Set me as a seal upon your heart, as a seal upon your arm. For love is strong as death. Its in flashes are flashes of fire. Many waters cannot quench love, neither can floods drown. Ja, ik krijg het helemaal open. Ja, ik zie het. Ja, zit het ook in zijn ellebogen? Als hij het volhoudt. Want je wordt toch, ik kan toch echt merken dat het moeilijker wordt. Vooral als je 's nachts eruit moet. En dan nog eens een keer 's nachts. Het kan ook eens 2 of 3 keer zijn. Maar ja, zolang ze het volhouden, doen we het. Maar ik hoop dat er een verandering in komt. Ik hoop echt dat van hogere hand er is ingegrepen wordt. Ja, ik vind eigenlijk moreel en ethisch dat je niet kunt stoppen. En je moet er wel, de mensen die rekenen erop dat je er bent. En er zal toch iemand hier aanwezig moeten zijn. Maar ik heb toch wel eens, als ik bijvoorbeeld ziek ben, ik heb eens een keer met een nekhernia op bed gelegen. Ja, dan moet je toch door. En dat is toch wel heel vervelend. Hè? En heel lastig. En ik vind het eigenlijk ook vaak een beetje onverantwoordelijk. Hè? Vooral als je natuurlijk 's nachts gewerkt hebt. En dat gebeurt toch zo 2 keer per week wel. Dan moet je toch de volgende dag weer door. En de mensen verwachten van je dat je paraat bent en dat je de juiste diagnose stelt en de juiste therapie doet. Dus het is soms ook wel een beetje riskant.